Feyenoord meldt zich voor weer een editie in het Olympisch Stadion met aanvoerder Snijder, Treitel, Van Dalen, Weri, Rijsbergen, Christensen, Jansen, Vos, Ressel, Van Hanegem en De Jong. En Ajax doet het nu zonder Cruijff. Keizer is aanvoerder, Hulshoff, Schilver, Haan, Muren 1 en 2, Stuy, Rep, Zuurbier, Neeskens en Krol. Het is een schot van Joop van Dalen gestopt door de keeper. En diezelfde doelverdediger, Huijn Stuy, is hier op avontuur in zijn eigen strafschopgebied. Zoekend naar de bal en zo komt hij terecht bij Peter Ressel. En dan bij Christensen. Ja, en Weri, Henk Weri, die moet je niet rustig laten aanleggen. Hard, verwoestend, 1-0. Dit is een kenmerkende Neeskensduik op een paas van Schilver. En een trapje van Muren uit de tijd dat terugspelen nog mocht. Keizer dolt hier Harry Vos. En dezelfde Gerry Muren krijgt dan de kans om de gelijkmaker te scoren. Het is toch een dag met de muren zalom. Ajax probeert de herinnering aan Cruijff, die naar Barcelona is vertrokken, te doen vergeten. Gerry Muren aait de bal, maar Wim Jansen voelt niets voor een rol als slachtoffer. De andere muren dan. Arnold dus. Ajax wint met 2-1.